Als het allemaal alleen maar de nodige informatie wordt, dan blijft er niet veel over. Het is een hel. Maar de hel kabbelt op een gegeven moment weg om weer op te bouwen. Maar je moet eigenlijk gewoon die climax kunnen maken. Nou, dan moeten we zorgen dat we niet weg laten kabbelen. Dan moet het beter worden opgebouwd. Ik ga nog eens iets van je horen. Al was het maar omwille van de kinderen. Tuurlijk, dat spreekt vanzelf. Je bent altijd welkom, dat weet je. Je blijft hier bij mij vannacht, toch? Ik blijf bij jou vannacht. Daar ziet het wel naar uit. We zouden opnieuw kunnen beginnen. We zouden wat ingesleten en verwaarloosd was weg kunnen wieden. Ik ben zwanger. Dat zei ik 3 weken geleden al en jij ontkende. Ik wilde niet dat jij je zorgen maakte. Kan het zo zijn dat je leven van het een op het andere moment verslagen uit de klauwen loopt? Bedoel je ons leven? Door een toeval kwam jij in mijn leven. Uit berekening